Goedemorgen, goedemorgen beste mensen. Welkom weer bij een nieuwe vlog. Dit keer een korte penvis video. Ik ga even een ochtendje penvissen in Amsterdam. Omdat ik daar het gevoel had dat ik daar het meeste kans maak op karpertjes. In Amerika kan ik dat ook wel doen, maar is de kans op een blank gewoon redelijk reëel. Ik heb het idee dat de visdichtheid in Amsterdam veel groter is. Dus vandaar dat ik Amsterdam gekozen heb. Het is nu 6 uur 's ochtends. Het is tweede paasdag. En we gaan hopelijk... We gaan nu even 5-6 voerplekjes maken. Die ik... Gewoon een voertje er even in gooi. Kijken of ze erop kunnen komen. En dan ga ik ze over anderhalf uur afvissen. Het is nu dus 6 uur. Dus om een uurtje of kwart over 7, half 8 wil ik de eerste ronde gaan doen. Wat voer ik? Ik voer hennep met blikmais. Ik heb een kilootje of 3 hennep denk ik. En 2 blikjes mais gemengd met elkaar. En dat ga ik nu verspreiden over een paar voerplekjes. Ik denk dat alles opgaat, omdat het gewoon redelijk klein spul is. Dus we gaan het proberen. Hopelijk heb ik zometeen de eerste paaskarpen van het jaar in... Of de eerste paaskarper. Een paaskarper van dit jaar hoop ik te vangen. We gaan het zien jongens. Ik ga nu even lekker voeren. En dan even lekker een bak koffie nemen. Ik spreek jullie later weer. Inmiddels zijn we anderhalf uur verder en zit ik op het eerste plekje. En het lijkt een beetje doods, af en toe een klein belletje, maar ik denk niet dat het wat is. Ik heb nog geen stootje gehad, dus kijk het 5 tot 10 minuten aan. Als ik 5 tot 10 minuten geen stootje heb gehad, ga ik naar het volgende penplekje en zo vis ik ze achter elkaar af. Ik lig nu net 3 minuten, 4 minuten in. Nog geen stootje gehad, dus ik denk dat ik zo naar het volgende plekje ga. En zo vind ik dus alles af. Hopelijk tot zo met een karper, jongens. Dit heb ik echt nog nooit meegemaakt. De haak is gewoon afgebroken. Ik weet niet of je het goed ziet. Je ziet het denk ik niet goed, maar de haak is gewoon afgebroken. Hier zit het oogje bij die vinger. Hoe dan? Nou, even een nieuwe haak erop, die hopelijk wel niet breekt. Maar ik heb net een karpertje verspeeld. Het was een kleintje. Maar goed, hij was welkom hoor. Dus helaas één verspeeld.
Nou, de eerste ronde is geweest op die ene karper die ik verspeelde. Karpertje na was het niks. Dus nu ga ik de volgende ronde doen. Hopelijk dat het nu wel succes is. Het is inmiddels al 9 uur. En ik begon natuurlijk om 7:30. Dus het voerrecht goed zijn werk kunnen doen nu. Ik ben benieuwd of er nog wat in het vat zit. Hopelijk het zo met een vis, jongens. Tweede paasdag, jongens. Gelukkig Pasen. En dit is mijn paaskarper. Jullie zagen net live hoe ik hem drilde. Op naar het volgende plekje ga ik weer proberen eentje te vangen. Tot zo, jongens. En de tweede vis. Bijna klaar met de tweede ronde. Dus ja, tweede karper op tweede paasdag. Helemaal leuk. Lekker. Hij gaat weer terug. Kan op twee plekjes afvissen. Kijk of het nog wat wordt. Yes, yes, yes. Nou, ik heb nu twee rondjes gedaan. Ik ving bij de ene laatste plek nog een paraasompje. Laatste plek sloeg nog een karp mis, dat zien jullie net in de video. Maar ja, ik vind het goed geweest. Ik heb zo meteen een paasbrunch. Dus ik moet weer inpakken. Ik had er dus 4 kunnen hebben als ik alles had gevangen. Nee, wat zeg ik? 5 kunnen hebben volgens mij. Nee, 4. 5, want ik heb 2 keer misgeslagen en 1 verspeeld. Ik had er 5 kunnen hebben. Helaas maar 2. Maar goed, mijn dag is helemaal goed. Ik heb lekker gevist. Lekkere 2 visjes kunnen vangen. Dus ik ben helemaal gelukkig en ik ga nu weer lekker naar huis. Bedankt voor het kijken van deze vlog. En ik zie jullie hopelijk weer in de volgende vlog. En dan hoop ik weer een paar mooie karpers te kunnen showen. Tot later!